Vlieland is benauwd dat benamelijk de Duitsers kiezen zich voor Skielge in steed van Vlieland. Voor een gezin met 2 bands scheelt het al gauw €50. Ondernemers op Vlieland rennen zijn inkomsten mis. Nou, op het moment dat er natuurlijk minder toerisme is op Vlieland, minder dagjestoerisme, dan zullen alle bedrijven op Vlieland dat merken. Of het nu gaat om een ijskoopboer of om een fietsverhuurder of om de terrassen die op Vlieland natuurlijk waar de dagjesmensen hun consumpties nuttigen, daar zullen wij absoluut minder inkomsten hebben. Dat is jammer. Dat is natuurlijk jammer, ook voor de economie van Vlieland. En SAF hield Vlieland een slachtoffer van een prijzenslag om boordtickets naar het nijslissende eiland Skielge. De EVT brengt al het hele jaar mensen voor €4 uur. Doeksen is nou begonnen met een kaartje dat nog €1 goedkoper is. Het voelt heel oneerlijk dat je naar Terschelling maar €4 enkele reis betaalt en naar Vlieland voor een retourtje €25. Ik kan me voorstellen dat je als je een dagje eiland wil doen en je komt in de terminal in Harlingen en je moet dan kiezen. Nou, dan kies je niet voor €25 voor een retourtje, maar dan kies je voor €8 voor een retourtje. Ik vind het een hele slechte actie. Van de middag wie de roelist tussen de VVV, de ondernemers en de burgemeester van Vlieland. Er is wijdweidig praat over de concurrentie op het water tussen de rederijen. We hebben met elkaar uitgesproken dat dit onacceptabel is. Er is van alles aan de hand met oneerlijke concurrentie, een concessie die maar niet afkomt. En de sleutel voor de oplossing ligt in Den Haag. Dus we hebben ook uitgesproken, dit is onacceptabel. Staatssecretaris, aan de slag, los dit probleem op. Dan hoeven we niet op deze manier de eilanden met elkaar te laten concurreren. Intussen hebben de ondernemers op Vlieland het smoren. Nevens Harren lijkt het wel als alleen skielgewichtig is voor Doeksen. Op dit moment, als we bijvoorbeeld naar de website kijken, dan zijn wij toch als Vlielanders wel verrast dat er zo'n gigantisch grote landelijke publieke campagne naar Terschelling is. En wij denken dat tegenwoordig een gast naar Vlieland al bijna een applaus verdient om zijn boeking naar Vlieland te maken. Want het is bijna al onmogelijk om te vinden dat je ook naar Vlieland kan met de rederij Doeksen. Protesten van Vlieland of net, de prijs van een kaartje naar dat eiland bleut gelijk. Want de oertocht naar Vlieland is altijd al verliesjaand. Dat gaat niet omlaag. Nee, dat kan niet. Dat kan gewoon niet. De oneerlijke concurrentie die nu ontstaat, levert een gevecht in de markt op. En wat is een gevecht in een vrije markt? Een gevecht in een vrije markt is veel omzet maken in de zomer en zo min mogelijk onrendabele kosten maken.